Elke maand om 11:00 is er een vijf. Dan jest een signaal door de speakers en dan begint de dag. Links, 2, 3. Willem-Jan uit Vinwaarden is een van de 626 Friezen die de Nijmeegse Vierdaagse rint. Voor de eerste keer rint hij met Defensie 4 dagen lang goed 40 kilometer dijs. Het is een hele sensatie vandaag. Dus er zijn zoveel mensen hier in Omkreten die het beleven. Zowel de renners, maar ook de dorpen eromheen. Nijmegen zelf. Het is één grote verstaan hier. Het leefverbod, dat is echt onvoorstelbaar. Als het nog nooit meemaken hast, ja, dan ried ik aan iedereen van kom je een keer te zien of rennen. Duizenden militairen staat er op Maas van 11:04 van. Het tenue moet correct wezen, maar ook de reagzak moet goed vuld wezen. Dan mag minimaal met 10 kilo rennen de hele dag. Dus op het moment dat ze een controle krijgt, dan mag dat er minimaal in gaan. Ja, en misschien een hele grutte, dikke tos bij die op de reg. Wat zit er al hierin? Hoe vulst hem dan op? Een sleepzak, wat jassen, sokken, skin kleding en voornamelijk water en eten. This is part of the Nijmegen Summer Festival. The route of day 1 took you to the area north of Nijmegen. Vanuit ons werk rennen wij wel een soort. Wij gaan net de luxe van voertuigen. Want ik werk bij de luchtmobiele brigade. Dus dat betekent dat ze eigenlijk via de lucht inzet wordt en daarna op groen opereren moest. En meestal best een onwezen op die rugzak en de benenwagen zat bij dat nu. Dus ja, rennen dat zit wel in ons bloed.